De zon is voor mij gewoon eigenlijk een ander woord voor God. Oftewel, ik heb gewoon een nieuwe Onze Vader geschreven. Wat hoor je? Ja. Onze Vader. Die aan de hemel schijnt. Ja. Is er al lang. Heilig uw naam. Wel edele zon. Bron van aards leven. Onze oorsprong. Is uiteindelijk hetzelfde. Absoluut bewustzijn. In materie manifesteren. Wat zal ik zijn? Ik adem de vuurkracht van je stralen in mijn lichaam. Via mijn huid door mijn ogen vervult me helemaal. Ja, ja. Je moet er even moeite voor doen om het hoekje, maar de stralen komen eraan. De zon is mijn bron, want dat geeft me energie. Dus ik kleef en ik spuit. Ja, deze gedichten gaan niet speciaal over Arnhem, maar, hey, kijk, daar zit ze, daar ligt ze, in haar heerlijke bedje. Ik zou zo graag bij haar willen liggen, in dat heerlijke bed en onder die lakens. Ze krabbelt me zo fijn, dat moest eens maar nooit weer afgelopen zijn. Heet scheitenbraai. Pardon? Scheitenbraai. Zo'n opgeblazen olifant heb ik gescheten. Kilo stront stuit uit mijn hok. Laat het droppen. Zonder zweten. Smeur de muren met mijn droom. Zet mezelf keihard te kakken. Pers die compacte staven naar buiten uit mijn reet. Duim naar vol te warmen, zegt hij. Stinkende ontlast, stink! Vooruit, als het toegeeft, schrik not nat, scheur, scheet! Ja, ja, ik ben buiten huis. Oh jee. Een beetje stoffig is die. Ja, ik ben serieus. Dankjewel, hè, dankjewel. En dit verhaal heet het Penopauze Peloton. Ja, Penopauze. En we liepen van Putkop Harmelen naar Groenekan. Het gaat over een wandeling die we deden. Ja. We schieten al lekker op. Zitten al in de provincie Utrecht. En het brengt ons rechtstreeks naar de beste limerik die ik als puber ooit op Er Was Eens in Utrecht bij elkaar heb weten te rijmen. En die ik tijdens de lange voettocht van afgelopen zaterdag tot vervelings toe in allerlei dialecten heb voorgedragen. Hij ging als volgt. Er was eens een dame in Utrecht. Die kamde het haar van de kutrecht. Toen kwam er een flow en die sprak zo, zo, zo. Het was een heel werk, maar eindelijk zit Utrecht. Snoep hoef ik niet. En ook zout smaakt niet zoet. Geef mij maar naakt. Bij 30 graden, dat dan weer wel. Och, hemelse vrede, voor de rest van mijn leven. Een bed en een dak tegen de regen. Luister naar het gefluister van de tap. Want bier heb ik graag, het liefst vol sap. En had je meteen lief. Melk had je niet zo'n boodschap aan. Maar water nam je voor lief. Je scharrelde rond in de kamer. Ik nam je toen op schoot. Je had zulke zachte stekeltjes. Ik streelde ze in de voet. Je voelde warm. En liet me maar begaan. Je oogjes werden slaperig. En we zijn samen naar bed gegaan. Arm in lijf en lijf in arm. Gelukkig met elkaar. Maar o, hemeltje, opgelet. 'S Morgens was je niet in bed. En had je je toilet als egeltje al gedaan. Steeds weer, iedere tel, elke fractie van een seconde ben ik nieuw. Ik, het ei, de stroom van Amsterdam. Geweldig.